Ja, we vinden het allemaal heerlijk om vrij te hebben van school. Toch? Want ja, vrijheid, wat betekent dat eigenlijk? En wat betekent dat voor jou? Daarover ga ik het vandaag hebben met de leerlingen van basisschool De Meent hier in Leunen. Ga je mee? Ik ben op zoek naar de jongens en de meisjes van juffrouw Corina, groep 7. Even kijken. Ik ben op zoek naar juffrouw Corina. Daar, deze kant op? Oké, kom mee. Juffrouw Corina? Ja. Groep 7? Ja. Ik ben Lex. Corina, hi. Zeg juffrouw Corina, ik zou u willen vragen, mogen wij heel eventjes de les overnemen? Nou, dat mag wel, dat denk ik wel. Ja toch? Want ik wil heel graag met jullie praten over iets heel belangrijks. En dat ga ik hier op het bord schrijven. Wat staat hier? Vrijheid. Wie van jullie kan ik vragen, wat is vrijheid voor jou? Jij bijvoorbeeld. Dat we mogen zeggen wat we allemaal willen zeggen en dat we onze eigen mening mogen hebben. Want in andere landen mogen ze soms niet hun eigen mening hebben. Wat betekent vrijheid voor jou? Dus je mag doen en gaan en staan wat je wilt. Ja, en jij zegt vrij gaan en staan en doen wat je wilt, maar wat is dat dan precies in jouw leven? Bijvoorbeeld, je mag zelf kiezen met wie je afspreekt en wie ook niet. En wat voor sport je kiest. Wie kan mij uitleggen wat democratie eigenlijk is? Dat is nou eigenlijk bijvoorbeeld, je hebt nu hier in Nederland heb je verschillende partijen. En bijvoorbeeld, eerst mochten eigenlijk de vrouwen vroeger niet stemmen op wie het beste was en nu mochten ze het wel. Nu zijn er ook landen in de wereld waar geen democratie is, dus waar één iemand het te zeggen heeft. Kun je mij vertellen waarom dat slecht is voor de bevolking van zo'n land? Als er één iemand stemt wat we moeten doen, dan kan je geen andere regels eigenlijk meer bedenken. En als je geen andere regels bedenkt, dan gaat het ook wel eens een keer fout. Nou, in Venlo, in het Limburgs Museum, is er op dit moment een tentoonstelling over vrijheid. En die tentoonstelling heet Kruispunt Vrijheid. En ja, jullie hebben dan eigenlijk vanmiddag geen vrij van school, maar toch wil ik jullie vragen om mee te gaan naar die tentoonstelling. Wie vindt dat leuk? Ja? Ja? Oké. Tot zo dan, jongens. Tot zo. En meisjes. Hallo. Welkom bij het Limburgs Museum. Kom maar, jongens. Ja. En meisjes, hier rechts naar binnen. Ja. Jongens en meisjes, welkom in het Limburgs Museum in Venlo. Ik ga jullie voorstellen aan museumjuffrouw Renske. Hoi, ik ben Renske. Welkom in het Limburgs Museum. Wie is hier al een keer geweest? Steek even je vinger op. Vrijheid is nooit meer naar school. Nou, dat lijkt me een topvoorstel. Nee. Niet? Gewoon, kijk, dan moet je de hele dag werken. 11 uur per dag. Hier staat, ik kan niet naar school, ik werk 11 uur per dag in een fabriek waar sportschoenen worden gemaakt. Ja, Dus? En dat vind ik niet vrijheid. Dan zou ik liever naar school gaan dan 11 uur per dag sportschoenen maken. Oh, jongens, ja. Het is dus de bedoeling dat we met z'n allen op het kleedje staan en zonder dat er iemand afgaat, het kleedje wordt omgedraaid. Net als in een echte democratie mag iedereen zijn zegje doen. En dat is een beetje ingewikkeld. Lukt het, jongens? Ja. Hebben we het voor elkaar? Ja! Oké, we zien hier 6 verschillende types huidskleur, eigenlijk 6 verschillende kleuren. Welke past bij jou? Ik zal wel even kijken. Moet jij ik zeggen nu, hè? Ja, ik vind wel. Ik vind 1. 1? Oké, en jij, welke was bij jou? Ik vind het meest 5. 5. Ja. Niet 2? Nee.
Oké, 5. Nou, laten we maar eens even kijken, jongens. Hey. Deze twee donkere meisjes die laten eigenlijk zien dat iedereen gewoon gelijk is. Hoppatee, zo is het. Ja, de vrijheid. Het lijkt iets heel vanzelfsprekends, maar dat is het natuurlijk niet altijd. En daarom is het ook heel belangrijk dat we over die vrijheid met elkaar blijven praten. Het Limburgs Museum nodigt je dan ook van harte uit om hier te komen kijken naar de tentoonstelling Kruispunt Vrijheid. Doen hè!